Tine en Philippe nemen hun gasten mee voor een bezoekje aan het kasteel van Bornem, waar de secretaris van de graaf hen persoonlijk staat op te wachten. Goedemorgen. Het speciale is, de graaf woont hier ook nog. En normaal laten we niet zomaar binnenkijken in hun huis, maar vandaag uitzonderlijk gaan we mogen binnenpiepen. Goh, dat is niet echt mijn ding. Ja, ik hou liever van actie eigenlijk. Zoals u kan zien, het kasteel is de woonplaats van onze huidige graaf John de Marnix de Sainte Aldegonde. Ik vind dat persoonlijk wel aangenaam. Ik vind het avontuurlijke natuurlijk ook heel leuk, maar dit kan mij ook bekoren. Kijk, ik zie hier de graaf aankomen. Meneer de graaf. Hier aanwezig. Goedemorgen. Een grote ploeg. Een ploeg van wat? Dat zijn allemaal mensen die een B&B hebben. Hè? Ah, ja. Op een bepaald moment kwam er inderdaad een meneer op leeftijd aanwandelen. En dat is dan Ja, ik ben zijn naam. graaf John de... Maar in de volksmond de graaf. Hij woont hier graag, meneer de graaf. Ah, ja, natuurlijk. Ja. Ja, ja. Ja? Niet te groot? Te groot, veel te groot, maar ja. Weet het te groot dan te klein? Ja. Ik geloof dat er 107 kamers zijn. Dus, Ik vind 5 kamers eigenlijk al veel werk, maar 107? Uw kamer, ze moet altijd tip-top in orde zijn. Hè? En bij mij boven, als het een beetje stof is, ja, dan is niet erg, hè. Ik zie mij absoluut in dit kasteel wonen eigenlijk. Ik niet aan geen kanten. Echt, dat mag Parsifal alleen komen. Ik zou nooit in een kasteel Maar wonen. Nooit. ik zie eigenlijk een feestzaal voor huwelijken en dan nog 50 kamers erbij.